Ja, wel. Hij gaat net al bij de slag. Nou, moet zoeken, dat denk ik niet. Zo jong. Ja, de accu is nou leeg natuurlijk. Nou, hier moet je af hè, zo een keer. Nee, jongen, al lang Ik zie niet. jongen geen fuck, jongen. Kijk, nou ziet het wel goed. Oh, wel, ja. Hè? Moet jij ook nog laten? Nu nog maar een slokje Wat bier. gaan jullie aan doen, hè? Ja, we Waar gaan we heen? Is dat mijn biertje, of niet? Ja. Waar gaan we heen dan? We gaan naar de Black Pearl. Hier af. Nee, jongen, dat mag niet. Waar dan? Dat zijn appels in Oh het ja, vlees. hier. In wie zijn auto zijn we, hè? Mijne. En Bromma zijn auto. Ik zie het al, joh. Denk er niet zo, jongen. Hou hem vast, hè. Oké. Wat, Ja, wat? Hier moeten we af. Harold, maak je dat aan? Ja, maar dat wil niet. Gedaan. Je ziet op het niet. Hé, hier moet we af, jongen. Hier, af. Hier. Heel gek. Oh, ik kan wel een pootje. Ja, ik heb het ook tegen de knie, dus je moet hem aanmaken. Ja, aanmaak. Ja. Meer gaskind, zeg maar. Ja. Oh. Ik rijd anders. Nee, helemaal niet. Waarom niet? Omdat ik gewoon rijd, anders stap ik niet bij je Hoe nodig. ga je dat niet? Dat ben je gedaan. Ik ben nog best nuchter, dus Ja, daarom. Dan frist ook gewoon waar je bent, hè? Zo koud is. godverdomme, Ik joh. wil niet zo vaak bij jou. Joh, die wil ik niet vragen. Ik wil aan mijn hoofd straks even vragen. Ik denk dan ook goed. Nee, vertel het niet, Henk Bartels. Nou en, ik doe niks verkeerd, ik ga achterin. Dan zei die toen nog. Net zo mooi, ja.